Welkom bij Bokkenslag Café, met het winnend parcours van de 159ste PC. En dat binnen Hendrik Tolsma, René Alema en koning Thomas van Sudden. Hoe vaak heeft het wutteljet, koning Thomas? Ja, heel vaak. De hele Ja. dag al, dus... Wat voel je altijd nou? Want ja, ik kan me er niks bij voorstellen. Ja, alles op principe. Het is gewoon voor deze dag natuurlijk. Het is een speciale dag, dus ja, alles jouwt dat gewoon heerlijk gevoel, ja. Ja, en hoe wie de jongjuster? Ja, geweldig. In Balstik, ja. Lekkere sfeer, dus heerlijk die dag. Ja. Juster René, bij de na de prijsuitreiking praat ik heel even met die en toen hier is die krans mooi om. Dus zei ze, ja, ik heb die krans wel om, maar ik viel niks. Hoe is dat nou? Al een beetje meer, vooral van de morgen. Toen ik de beelden maar even omzeeg, toen dacht ik van het is echt weer. En ja, voor de rest moet het nog wel een beetje bezinken, denk ik. Ja, Ja, want hoe beleefd dat dan? Als nou weer just na die finale, hè? Die dag die nemen we direct nog wel terug, maar die prijsuitreiking, hoe beleef je dat dan? ja je steekt je rug er gewoon naar vooruit en iedereen die pakt je bij de hoornbeten en feliciteert je. En ja, voor de rest is het ja, in al vreugde in je hollen en meer ik net. Ik vind er geen echt ding dat ik me echt nog besef. Zo. Raar, hè? Ja, nu. Ja. Hoe wie dat voor jou, Hendrik? Nou ja, Doe beetje... is natuurlijk een hele rare onrin na de prijsuitreiking. Ja, klopt. Dat was een beetje anders dan gehoopt Ja. eigenlijk. Ja. En ja, een beetje hetzelfde als wat René zegt. Het beseffen, dat is er nog niet helemaal. Zoals gisteren, ja, je wordt gewoon compleet geleefd in principe. Na de finale, ja, je wordt er overal mee naartoe gesleurd. En hier handen, daar handen, iedereen feliciteert je. En ja, vanochtend heb ik die beelden ook wel bekeken. En dan begint het besef wel wat meer te komen. Dan denk je, hé, dat ben ik. Ja. Echt. Als je het er een keer terug ziet, dan denk je van, ja, het is toch gewoon echt waar. Ja, ja. En voor die Thomas, want doet we het juist de roer hierin, van nou, waar is nou die huldiging? Doe hier ik echt iets van, ja, ik weet het gewoon net. Nee, klopt. Ik weet het, want ik kom zelf uit Tjerk, weet wel, en we keert al in bal zit. Maar je Peter hier ook al de vrouwen hier gewoon in bal zit. Dus ja, ik hier al wat verwachten in bal zit. Dus ze had gewoon al hier in bal zit dienen. Ja. Dus ja, de zanger, die komt toevallig uit Tjerk, weet wel, dus het kwam heel mooi uit. Toch Nou, nog wat tjerkwitters. ja, precies. Dus, ja. En winden wat tjerkwitters. Ja, heel volle, ja. De grote fietstocht onder naam richting Balzet. ja, nee, heel volle wien. Dus ja, klopt, ja. Zullen we even zien? Ja, Doet het best. weer? Ja, best. de zongende keerters heb ik begrepen. Ze kunnen heel goed zongen, hè? Welkom in Bolsward. Welkom op Sportpark Het Oortje. Welkom ik bij de kwartste taspraak van een vastzitter eer. 1 minuut 48 om correct te wijzen, maar als belangrijkste WhatsApp. En mooi zit jullie even een leuk feestje van mooi z'n allen, hè? Hey, gefeliciteerd. Met applaus. Goeiedag, de omroep weer. Is dit TV Bolsward of? Oké. Welkom ik bij de felicitatieronde van de koning, Thomas van Zuiden. Mooi jongen, ik ben trots op je. Hey, gefeliciteerd! Wat een koning! Ben Hey, grote broer. Hey, vriend. Hey, jongen, godverdomme. Godverdomme. Welkom ik bij Thomas van Zuiden, de musical. We beginnen met de klassieker. Vanzelfs het altijd fraaie. Kampioenen kan ik dat ontbreken. Echte kampioen worden tassong met Queen. Het kwalitatief heegsteende You'll Never Walk Alone.
Het Fries volkslied dan. Maar een echte Gautemer zingt dat natuurlijk niet met. Oh, hand op de rug, hè? En tja, wat maak je daar nou al je van sissen verder? Klopt, ja. Dus ja, wat moet ik verder hoe steeds. Het moet nog even helemaal drinken, zo. Drinken, zo. Maar Ja. dat komt nou pas, ja. Dus ja, schitterend. Neem er nog meer in je Thomas. Nou, het weer wel leuk, hè? Maar waarom zong zo dat Fries volkslied net maar? Een echte Gautemer zong dat Fries volkslied net maar. Ja, Kies de helaas tekst wel. ken ik die niet. Nee. Oh, echt? Ja. Nee, voor de Wat je wilt, finale hè? zong ik net mooi. Nee. Ja, misschien moet ik die toch een keer uit mijn hoofd leren dan. Ja. Voor een volgende keer. En het is nou wel dronken? Ja, nou wel, ja. Nou wel, ja. Oké. Gelukkig maar. Ja, nou, dat is een mooi feestje. Je kinderen goed jongen dus. Ja, in principe wel, ja. Is er meer die als jongen? Ja, bier drinken natuurlijk. Oh, ja. Dus, Oké, laten we waarom gaan naar het begin van die dag van Juster. Hoe ging je hem die dag in? Hoe ging je hem naar het chocolade? Nou, we gingen op zich wel een aardig lot. Dus we zouden van nou, eerst van Althuis. Hebben we 3 keer een keer daarvoor. 1 keer verlend, 2 keer woen. Dus nou ja, dan moet je in principe van binnen kennen. En het was dan ook weer sowieso een eerste klaspartour. Dus je hebt als doel, simpel, we moeten een prijs pakken. Ik denk dat we ook over ons kennen van dat we geen prijs wonen in Juster, dan hier we net tevreden geweest. Heet er van tevoren hoor, Hendrik? Ja, je praat tactiek wel even kort door natuurlijk. We hadden genoeg tijd van tevoren, rond een uur of 12:30 of zo, toen hoefden we pas. Dus ja, dan kan je rustig voorbereiden met z'n drieën. En dan, Maar doet je hem die lottingman die zeggen, dan heb je contact met elkaar. Je bent daar, je hebt het roer. En dan komt er dan iets boppen van nou. ja, alle komen zien we. Tuurlijk zie je van altijd ik, dus ik heb vol vertrouwen in. Dus dan gewoon wat viel ik op. Ik vind het helemaal, ik vind het zenuwachtig of zo, dus het rond gewoon heerlijk mooi strijden. Dus dan zeg ik, daar is steeds verder. Ja, laten we die eerste omloop, dat wie een veegpartij zeiden we dan, hè? Ja, in principe wel, ja. Ja. En dan komt de tweede omloop. En dat wordt eigenlijk weer een veegpartij. ja, dat ging leuk inderdaad. Dat ging lekker, hè? En wat begint er dan al wat te kriebelen? Ja, die eerste 2 omlopen, dan staat er wel wat meer druk op, zeg maar. Dan ben je wel wat meer de favoriet in principe. En dan heb je die 2 omlopen gewonnen, dan heb je prijs en dan moet je vanaf dat moment tegen echt de toppers, zeg maar. En vanaf dat moment kunnen we gewoon lekker vrij uit kaatsen. Zij Ja. moeten en wij mogen, we hebben niks Ja. meer te verliezen. Dus in die eerste 2 omlopen wie er wel druk. Van daar maar we doorheen komen. Ja, in principe wel. En dan kon ik van u winnen, dus... maar ja, wat viel dus gewoon goed en sterk, dus... En hoe viel je dat dan? ja, gewoon dat het reent. Gewoon degelijk en zo, dus... ja, dat wie in de eerste partij sowieso en dan weer de tweede partij gewoon en dan die nu gewoon. Ja, zullen we even van die tweede partij, want de eerste partij hebben we helaas geen beelden van. Dat ging zo het voorbij, konden we net volgen. Maar de tweede partij lieten we even wat van zien. Jelte Pieter Dijkstra, maar als je een opslag komt voorin bij René Anema, slaat hem richting de poppen. Ik kan nog reteneerd weer terug Erik Heidsma. En dan nog een keer, ja, en die gaat ook de boppeline heen. Een fraaie en eenvoudige overwinning van het parcours van Hendrik Tosma. Zeg hier maar skinnen 5 en skinnen 6 terug naar de hele finale. En waar wit kiezen derde parcours van Martijn Olijnsma nog moeilijk maatje. Dus hij is degelijk, we keertsten degelijk. Maar dat hem dat net vaker gewoon, dat gevoel? Ja, tuurlijk. Toen in Haas ik, toen wat ik, toen heb ik gewoon de hele dag degelijk keerst. Dus ja, en dan dienen we juist de weg gewoon. Ja, maar waar hel is dat wij? Viel je dat omkomen? Of heb je dingen met elkaar bepraat? Ik denk dat het dus kracht wel wat is om juist zo weinig mogelijk fouten te maken. Maar wij hebben net echt een opslag zoals van nou dat is een kanon. En wij zijn niet aan het perk waarvan we het zingen per partij boven slaan. Dat hebben we net. Dus wij moeten gewoon zo weinig mogelijk fouten maken en het tegenstander onder druk zetten. En dan maak je die hopelijk wat fouten en dat slagen. Ja, Ja. Streetplan? ja die hinden we wel. Maar heel kwart.
We praten even in een minuutje. Het zijn ook al van, nou, we proberen je op die te keertsen. Nou, punt niet perk pakken of punt bij de opslag pakken. En van tevoren bepraten we elke slag al wat we dwang in. Ja, en dan zei ze hem van die eerste 2 omlopen, daar ben we terug. En dan wordt het eigenlijk vrij keertsen? Ja, zo voelde ik dat wel. Volgens mij was dat voor jullie precies hetzelfde. Ja. Maar waarom? Want dan juist hij je toch van nou even verder. Ja, maar op papier hebben we het doel hellen. Nou, wat we winnen moesten, dat hebben we won. En wat we nog winnen mochten, dat kwam maar om. Dus het verschil tussen het mooie en het moeten, dat maakt het gewoon een beetje losser. En natuurlijk, als je 4 eerste hebt, dan denk ik van, goh, we kunnen deze ronde ook wel verder komen. En dan komt er heus wel wat druk, maar ja, je bent dan zijn in een tunnel, dus dan ben je, je komt er wel wat in. Een tunnel? Ja, dus loop ik een aantal mensen aan de zuidkant of zo, maar ik ga ze net jongen. Echt Nee. Daar ben je echt niet mee bezig. Nee. Echt net? Nee, misschien in het begin eens even, had je voor het eerst je voorstellen mooi, dan doe je er gewoon mee en zeur wat om je heen. En misschien maar de eerste 2 slagen even, maar verder net. Ik had alleen nog een beetje toen wij in de finale echt voorkwamen. En nou ja, wij winnen denk ik wel, het publiek wil wel graag dat wij winnen. Kon wel merken en dan merk je gewoon als je in je voortslaat dat het echt een gejuich op giet. Maar voor de rest dan heb ik echt weinig gehad. Geldt het voor je, Mick? Ja, in principe wel, ja. Daar moet je ook wel een beetje voor afsluiten, denk ik. Er staan zoveel mensen eromheen en iedereen die schreeuwt wat. Mijn broer zei gisteren ook al van, hoorde je mij niet schreeuwen? Die zei ook op een gegeven moment ook allemaal dingen met aanwijzingen en alles. Maar ja, daar krijg je verder niks van mee. Nee. Voor niks dingen. Helemaal geen zin aan. Aanwijzingen. Jim Hennet hier is een coach. Nee. Ik zou wel, ja. René is gewoon die coach. Kijk het gewoon op. Maar hoe kan dat je hem geen coach hebt? Ja, we hebben wel proberen sommige coach. Nou, Hilbrand Smit of zo, maar... Hilbrand Smit van Witmassum? Witmassum, ja. Dus ja, die kon net. Toen was hij Zwanenvet. Of zijn zoon en dochter. Dus daar hebben we nou wat oors proberen, maar dat slag ik net. En dan gingen we via de zoenencoach. Maar dat is wel vervelend, toch? Nou ja, je moet een coach vinden die je wel wat looit. En dat die er net, of tenminste dat we net vinden kunnen, dan kun je volgens mij beter een keer het seizoen coach dan een coach waarvan ik denk van nou, ik weet net dat deze beslissing wel de juiste is. Of ik weet net dat deze aanpak goed is. Dan begint je een heel raar lood te gaan, maar het gaat alweer uit. Ja. Maar dan kun je beter zonder coach verder zijn. Maar ik neem aan dat het je doel wel is om een coach te hebben, of net? Ja, maar we zijn er net een heel soort op ziek. We hebben wel een beetje naar zocht, maar ja, je moet niet vinden die geschikt is en die je luidt. En ja, waar heb ik maar net wat leidt je hem dan? Wat leidt je hem? Wat voor soort coach zou je hem liggen? Ja, gewoon een coach bij sport, gewoon een rustige persoon. En die krijgt op het juiste moment misschien een aanwijzing in je aan, maar... Ik net te serieus. Nee. Net te serieus? Nee, er moet af en toe eens even een grapje bij. Ja, het is bloot een hobby het keertsen. En als je het heel serieus wil aanpakken, dan ben je denk ik met heel andere dingen bezig. Het is, Dat is je instelling wel een beetje, van het moet wel leuk blijven. ja, precies. Ja. Een speeltje dan komt de rest vanzelf. Ja, en de meeste coaches zijn te fanatiek dan? Nou, misschien wel te gefocust en natuurlijk ben ik wel met andere dingen bezig. Maar het plezier eromheen is denk ik nog volle belangrijker. En dan ken het coach zien. Ja. Dobist, zei Thomas, dus eigenlijk een beetje de coach. Ja, ik sla het op, dus dan heb ik die rol maar Wat voor soort coach is hij? Ja, altijd positief. Ja, dat zijn we alle drie wel een beetje. Dat is ook wel de kracht van onze bestuur, denk ik. Dat we alle drie gewoon altijd positief blijven, wat er ook gebeurt. Ja, het glas is altijd heel vol. Nou, we kennen er altijd wel wat moois van mooi zien. En dan, als er vliegend weer is, dan kun je altijd zeggen van, oh, hij weer vliegend weer. Ja, dan een goed recht. Nou, alleen wat let, had het maar uitrollen. Ja. En zulke dingen, ja. Hem was wat frictie, wat irritatie, of is dat helemaal net het geval? Nou, eigenlijk niet. Dit jaar gaat zo best als wat, dus dan
heb je ook niet veel te zeuren. Ja. We hebben wel aardig wat, maar wel een aantal prijzen gepakt nu. Dus dan blijft het wel leuk met z'n drieën. Ja, het matcht wel. Maar dat er nou een coach is die te meldt. Ja, en bij ons Lloyd dan... Ja. Dan Ken dat kun je een brief schrijven en dan zo zie je dat. Nou, zo. Ja. Ik denk dat je tijdens een wedstrijd ook vrij weinig kan doen als coach. Van tevoren kan je het allemaal wel bepraten en tijdens trainingen kun je wel ergens op trainen. Maar tijdens een wedstrijd moet je het toch zelf doen en weet je zelf ook wel wat je moet doen. Ja, toch serieus dat er vaak wel achter zitten hè? En wel onderwijzingsjaan. Ja, je hebt ook wel mensen die zeggen bij elke bal weer van deze moet voor en deze achterin. Nou, daar ben ik zelf sowieso helemaal niet van, maar ik denk ook niet dat dat heel veel zin heeft. Dat weten de meeste kaarters zelf ook wel. Door vielst het zelf wel. Jawel. En door wist zelf wel wat hij achterin had of voorin. Ja. Dus eigenlijk heb je helemaal geen coach nodig. Nou, ik heb juist nog even op Thomas mopperen een keer terwijl op loop. Want dan joeg het te vol in Hielke. Ik zei, dan moet er ding wel eens een keer achterin. Toen zou er slaan dan zelf maar op. Oh. Ja, je moet nou, druk daar komen we lezen. later nog even moeten praten. Hè? Ja, hoe die fenomenale opslag. Eerst zullen wij eventjes hoe die die voor je hem verroen. I am a man you see, and one day I will be alive in the morning sun. Lazy pulling daisies at doobie past 3, alive in the morning sun. Skinner 4, Skinner 6. Alles in het voordeel van het doel van Hendrik Tolsma. En nog returneert weer terug Erik Heidsma. En dan nog een keer. Ja, en die gaat de Boppeline heen. Een fraaie en die vorige overwinning van het doel van Hendrik Tolsma. Wat is de zwakke plek van Olijnsma? Nou, in principe ja. Hij kan samen helemaal gek worden. Dus nou ja, een beetje opstoken of zo, dat kan altijd wel even. En nog een hele beste opslag van Hendrik Talsma met een lietskeers getrokken. Ja, prachtig. Zat hij die bal nog scherp, maar hij gaat wel weer. De toer van Hendrik Talsma, René Arnhem en Thomas Versuin. Zij komen voor mooi twaspul om 3 eerst. De opslagbal die voorin komt bij René Arnhem. Die veegt hem werkelijk weer door de linkerhoeken. Voorin. Ja, wij moeten. Oh. Martijn Olijnsma. Brengt de bal achterin. Achterin en is dat Thomas Versuin maar de bobberslag. Ja, de bobberslag. En dan gaat de grote favoriet met de toer van Martijn Olijnsma eraf. Hoe is het mogelijk? Ik weet het hoe Martijn in de holle weer, dus wij net zo vol als je in praten. Maar ja, Martijn sloeg net zo goed op, dus dat scheelt. De hoed is helemaal niks te doen. Nee, op principe net. Ze komen net tussen de lijn, dus ja. Nou ja, jammer. Dus het kwam voor ons mooi uit. Ik ben een beetje bang dat het eenzijdig wordt, dus ik hoop echt dat die jongens zien laten wat ze kennen. Maar zit ik te hopen dat zij in het begin leuk mooi door. Rondgooien, mooi hè. René Arnhem maar de boppenslag. En de vastloop, 2-in. Achterin, Thomas Versuin. Oh ja. Dan gaat het publiek er even aangespeeld. Best op. Ongelooflijk. Het is net een filmpje. Hoe kan je dat doen? René Arnhem. Tosma achterin bij Daniel Isber. Ja, dit is weer een simpel. Zit er net uit. Daar heeft er 4 voor Minion. Hegelis. Hendrik Talsma. Die had een weigering. Wat is er? Scoort er wat of zo? The mane on my head gives power to my brain. Lying in the morning. Nee, voor sowieso proberen op te slaan. Is het krap? Ja. Succes jongen. Een metamorfose, want ik geef een pensioen. Terug René Arnhem, wat Jos door de mooie uit, zegt hij. En Malsi, maar de stuit achterin met Daniel Isber, die slaat die bal naar Koeien. Thomas Versuin. Dat kan hij nog. Wol nog fit. Achterin. Moet aan en in. Ja. Dat is lef wat je dat door op deze stand. Get aan van der Bos. Op die heeft te staan. Patotti brengt de bal. Voorin. Get die bal. Oh ja. Hij gaat poppen. Het is de derde overwinning. Hier is nog.
Giet het regent en hun maakt je wat fouten en wij net. Dus ja, het is geweldig dit. Het is schitterend. Zo ja. Je hoopt het, maar ik zie net toch dat het Sagau naar 4 eerste zoek in. Thomas van Südlob is de koning, heeft 8 punten gekregen. Ja, in vogelvlecht. In een hele rappe vogelvlecht. Die die van Juster. We winnen de hele finale daar. Olijnspa, Doosaides Juster van tevoren. Van een beetje opstoken, dat helpt wel. Het wie net nedig, hè? Nee, in principe net. Martijn Schermer, dat is hier al. Dus en hier de bal net tussen de lijn. Dus Nee. dat vies mooi uit. Hoe gauw verneem je zulks? Nou ja, je zegt het, maar dat het misschien net goed komt met hem. Nou, we hebben Arend sinds een keerst. En toen nou, zien we eigenlijk voor ook in het perk. Tenminste, ik wel. En ja, dat was absoluut juist net het geval. En we kunnen de bal die ging wat meer rug uit. En nou, wat meer, ja, net tussen de lijn. En ja, dan merk je gewoon dat het vaker gebeuren kan. Ze winnen ik wel heel lang voor soms van hem. Dus dan zit er absoluut net in de rol. En dat merk je gewoon. Ja, daar hebben we beelden van. Dus dit we even naar Olijnsma zien hoe dat hier. Daar komt Martijn Olijnsma, mooi zien opslag. En hij brengt de bal dit keer een heel lang voor. Zouden er nou Wersa te krijgen, zouden er nou weer beginnen. Nou, zien wat er nou doet. Altijd weer rucht het tussen de eren. Is hij mentaal sterk genoeg? Martijn Olijnsma brengt de bal. En weer voor, op en nee. Het is toch een drama van dit parcours. Ik ben een mens en ja, ik ken ook fouten maken. Ja, maak goed fouten en ja, het ging gewoon op maat. Ja, goed. Ik moet zeggen, ik heb de hele finale verloren. En je hem woen. Ja. Want zij is natuurlijk ook nog een keer. Ja, dat is weer. Ja. Is het nou alleen nog toch die minneropslag van Olijnsma Gien? Nou ja, we stonden zelf ook gewoon hartstikke degelijk te kaatsen natuurlijk. Als zij de fouten allemaal maken, dan kan je alleen maar winnen natuurlijk. Ja, zij is het. Ja. Ik heb er niks meer op om te merken. Nou, dan houden we hierop. Nee. Want dan, jongens. De finale. 5-1. Ja. Heel snel. 20 minuten of zo. Ja, zoiets. Ik heb hem ja. Doen heel snel, ja. Ik denk dat mensen misschien niet wel toch zien dat 20 minuten op 4 weer zo komen. Maar aan de andere kant. Ja. Daar hebben wij wat van kleersteen. Okay. Van wat mensen ervan toch. Het is moeilijk om een voorspelling te maken en ze binnen uiteraard niet leef. Maar goed, als we dus naar de papieren zeggen, dan zou het wezen kunnen dat Gert-Anne van der Bos toch weer wint. Ja, ik ben bang dat ik ben een beetje bang dat het eenzijdig wordt. Dus ik hoop echt dat die jongens zien laten wat ze kennen. En ze doen dat heel rustig, ze kunnen geweldig keertje. Maar we moeten even zien hoe het erin. Net al te volle vertrouwen bij het publiek en bij de mensen eromheen. Hoe wie dat bij Jim? Ja, dat werkt alleen maar positief voor ons natuurlijk. Wij hebben niks te verliezen in principe in die finales. Zij zijn de grote favoriet. Dus ja, wat ik net ook al zei, zij moeten echt. En zij hebben de druk erop. Ja, wij mogen gewoon. We staan er gewoon met veel plezier in het veld en niks te verliezen. Nee. En we hebben ze al een keer gepakt in de finale en dan wist ik dat ze al binnen kist. In Haas, hem ik van de woon. Ja. Maar dat het Sarah begin zo? Ja, ik denk niet te verwachten, nee. Nee. Kom heel snel. Dus en toen later, komen ze toch wel rond. Oh, wie is teken wie gewoon heel goed waarin. Ja. Kun je te vol op teken. Ja, en toen Hendrik een serie en eerst opslaan. Sloot hij voor mijn voet. Toen ik nog even. Toen zat maar 4 draaien. Ja, wat toch niet toen? Ik begon wel even te kriebelen van, ze komen steeds dichterbij, hè. Maar ja, we moesten gewoon deze opdracht wel om achterin te keertsen. En dat zag letter. Maar wil je er zenuwachtig van dan? Nee, dat vind ik voor. Ja, natuurlijk, ze komen dichterbij, maar het verschil is altijd nog maar op lijst niet dan eerst. Ja, maar ik hier wel in de holle van het binnen nog maar voor jouw puntjes, die zullen heus nog wel pakken op die het. Ja, dat 4 weer gelijk wordt, dan komt het wel heel dichtbij. Maar als we het perk maar weer in kwamen, dan moet het mogelijk wezen. Ja. Zij sloegen natuurlijk hartstikke goed uit. Daar nog weer wel een stuk minder dan Tekel.
wij kregen ze net echt achterin. Nee. En dan krijg je ook een akkefietje. Hoe lang viel dus dat al eigenlijk? Nou, in de halve finale tegen Martijn zat ik ook al steeds tegen kramp aan. Maar voor de finale weer laten masseren. We hadden de hele dag 2 masseurs van Top Physio mee. En toen was ik weer aardig opgeknapt. Toen in de finale ging het de hele tijd hartstikke goed. Maar toen werd het 5-1 en toen voelde ik me al gewoon wat minder worden. En de power was ook gewoon wat uit de ballen weg. Ja, dan sta je wel tegen Daniel en Teke op te slaan. Dat is gewoon een hartstikke sterke perk natuurlijk. Dus ja, als je dan een beetje een mooie bal geeft, dat wordt wel gelijk afgestraft. Ja. Dus dat kan je niet doen. Dus ja, toen was het in één keer heel snel weer 5-3. Ja, en op een gegeven moment met die opslag, dat ging gewoon echt niet meer. Mijn hele benen zaten gewoon vol. En bij die laatste aanloop, alles trok gewoon strak. Mijn voeten, ik kreeg de ene bijna niet eens meer voor de andere. Ik struikelde bijna. Dus ja, toen ben ik er een tijdje uit geweest. Ja, daar heeft er een heel skoft uit geweest. Haast in de limiet on, want het maar 24 minuten leuk in totaal. Ja, de scheids zei tegen mij 10 minuten, geloof ik. Ja. Dat is wel iets langer. Ja, het mocht 24 minuten. Okay. Dus uiteindelijk 10 minuten uitziekje en dan nog eens een kwartiertje behandelen. Ja. Maar, want op een gegeven moment komen die orenjongens naar Jim Biden daarin. Wat zeiden ze? Is er bij de rest? Ja, je ziet niet die tunnel natuurlijk. Dat heb je hem ik weer net jet. Jazeker, daar waar het praat tussen hem. Oh. Nee. Niks? Ja, ze vast wel praten, maar we luisteren gewoon uit. Nee, klaar. Nee. Zo is natuurlijk je spultje al heel in Ja, natuurlijk. Maar, want, nou ja, goed, mensen kunnen tocht hebben, zei ik. Tactiek. Ze kwamen zuid weer om. Het was wel een mooi moment om even nu te vallen. Ja. Want zij winning moed. En het wie voor de Shannon dat Hendrik gewoon, dat woont hem meer. Dus het moest wel even. Dus, en achteraf is het een prachtig moment geweest, want daarna sloegen ze net meer alles boven. Nee, maar dat is net zijn betocht. Nee, zeker niet. Nou ja, maar ja, we moeten het even vrezen. Want het liep er wel een beetje op. Dat is sowieso coach ja. betocht. Nou? Ja, dat zou dan een coach hebben betocht. Ja, het komt uit 10 koker zeker. Ja. Maar dat wie net zo. Nee. En als het wel bewust was, dan kom je niet zo terug het veld op, lijkt me. Zo Nee. ingepakt. Nee, hoe is het nou eigenlijk? Nou ja, het is allemaal wel wat stijf natuurlijk, maar in principe wel goed. Morgen nog even naar de fysio toe en dan ben ik er wel weer. Ja. Kunnen we het weekend er weer tegenaan. Ja, we hinter jij al hoor van de merkst dat het publiek wel, die is op je hem haan. Hoe merk je dat? Nou, als er eens een keer dingen op zo'n boppen slaast, dan juist er niet een lawaai om die heen. En dan merk je gewoon dat zij gewoon, juist gewoon meer lawaai dan dat zij een puntmaatje. Ja. Helpt dat je? Of doet het er net aan? Nou, het ging zo snel. Het ging zo snel, volgens mij hadden we het eerst net nodig. Nou, en later, natuurlijk helpt het je wel wat. Ja. Ik denk dat het hun juist wat minder helpt. Ja, wat liet er even een heel mooie opslag van deze in. Oké. Werd dat gejuich bij de jaren weer? Best op. Ongelooflijk. Zat die bal er bij de Groenwaai Hellewood. Het is net een filmpje. Hoe ken je dat dan? René Anema. Tikken die bal boven alles winnen. En het zit gewoon fjouwer om hier. Nou, en als we dan zo'n mooie uitslag hebben, zo'n mooie boppenslag. Zullen we het dan nog eens even hoe die opslag, hè? Nou, dat is mooi hoor. Ja? Ja. Want bliksem, dat weer wat. Dat is toch opslaan moestest. Ja, nou, ik heb wel vaker opslaan. Maar van die dat we voor het eerst hoofdklasse binnen, dan komt het eigenlijk niet meer aan opslaan. De ridder. Ja. En ze kennen er niks mee. Of tenminste, in elk geval de eerste net. Nou, de eerste net, nee, maar die hoorde ik hartstikke in de borst op. En toen sloeg ik drukte hem er maar wat heen en hij voelde heel snel krijg voorin. Dat betekent die verwachtte denk ik een iets wat snellere bal dan dat er eigenlijk omkwam. Ja, die van de blabberbal. Ja. Ja. Nou, de nieuwe tactiek. Ja.
Geen wel, ja. Ja. Nog meer op Lientje. Ja, nou, variëren op snelheid. Hè. Ja, variëren op snelheid. Is er nou op trainen? Viel het naar meer? Nou, ik train er altijd wel wat op opslag. Alleen nog in de wedstrijd doe ik het eigenlijk nooit. Op eerste klas, dan later school, dan moest wel opslaan. Maar in de haardklasse, dan ja, volgens mij staat hij elke opslag achterin ze slaat op. Dus ja, dan dus in de wedstrijd dus het nooit meer. Nee. En dan de eind van de partij, Thomas opslaan. Ja. Heb ik beeld van. Ik super spannend liep het wie. Ja. Ja. Hoppa, dat giet er. Ja. Want dan mat het, hè. Maar Ja. dan stiet het druk er wel gigantisch op. Want dan kun je wel vrij en vrolijk aan een finale beginnen. Maar aan een eind net meer, toch? Nee. Ja, ik wist gewoon dat hij achterin moest. Dus, en met slagen nou krijgt, dus het laatste eerst. Ja, wat dan eigenlijk al zei, van dan was een achterin brengen en ja, dat lukte gewoon. Ja. Dus ja, ik ben vliegend. Ja, mooi hè? Ja. Geniet je van diezelf. Ja, zeker, ja. En toen praten we naar je in met René. En toen zei ze, we zetten Thomas in de midden. Maar Doos die is in de midden. Dus er is nog even praat van, we weten het net precies. Of wel? Nou, ik zou het zeggen, ik kies zelf inhalen van, nou ja, Thomas die wordt het wel. En we in hetzelfde in de Woelishand. Dus zei Hendrik, ben ik nooit interview bij Hendrik West. Nou, ik zou Thomas in de midden net. Hij zei, nou ga jij maar in de midden, zei dat je mij, want nou ja, ik weet het sowieso net. Dus dan werd er altijd even scoot. En dan, ja, daarom ben ik in de midden gestaan. Ja. Twijfel je hem? Twijfelde Sto? Hier Sto toch, misschien wil ik het wel? Nee, ik ging er wel vanuit dat Thomas het wel zou worden. Als ik gewoon door had blijven opslaan, dan wist ik het niet. Maar ja, nou, hoe hij het op laatst afmaakt, dan is hij gewoon terecht koning. Vind ik. Ja. Is dat nou spietig? Of maakt het eigenlijk niks uit voor jou? Nou, uiteindelijk was ik al lang blij dat we het nog wonnen natuurlijk. Want op een gegeven moment kwamen ze wel heel dichtbij. En dan begin je hem toch wel wat te knijpen. En helemaal omdat je zelf niet meer kan opslaan en dan moet het Thomas en René het doen. Ja, dat is natuurlijk niet de beste opstelling normaal gesproken. Dus ja, ik was lang blij dat we het wonnen. Dat de PC, de 159ste PC Troy Jim won waar. Nou, het is Jim gegund. De uitsturing zit er alweer op. Best, ja. Lekker verder maar zit rijden. Is dit nou een vriendschap voor eeuwig? Maak het er wel de bal wat hechter. Oké, Zo'n prijs winnen. Een heel soort succes verder dit seizoen, want het is nog net al roen. Dit wien de winnaars van de 159ste PC. Na je weken dan hebben we de Freulen, dan hebben ik weer Keertsen. We binden Aast Majoert. En ik zou zeggen, een heel mooie joente wensen. En Jim, lekker tropeert.